vader is, die zou onderduiken en die is verraden door zijn vrouw. Toen moest hij in Duitsland werken. Hij is uit verschillende kampen ontsnapt en heeft door het bombardement van Essen moeten vluchten. En hij heeft nooit één woord over de oorlog verteld. Mijn vader is nooit vrij geweest. Geen dag nog in zijn leven. Nooit op een feest. Nooit op een feest. Het is hem nooit gegeven. Gevangen zat hij in zijn lijf. Gevangen in zijn hoofd. Nooit vrij. Nooit vrij. Nooit in zichzelf of in een ander geloofd. Mijn vader is niet vrij gestorven. Eenzaam en alleen. Hij heeft nooit blijheid meer verworven. Met oorlog ging hij heen. En het tweede is, het gaat over de oorlog. Wij weten niet wat oorlog met mensen doet. Dat kunnen wij niet begrijpen. Wij bent hier namelijk te goed. Ook wij zouden hem knijpen. Honger, dat kennen wij hier niet. We kunnen alles kopen. In hun ogen zie je alleen maar verdriet. Zij kunnen alleen maar hopen. Angst en agressie zijn hier alle dagen. Maar lang niet zo erg als zij het beleven. Dat hoeven we ze niet te vragen. Zij rennen en zitten te beven. Ja, wij hebben hier ook zwervers en daklozen. Maar ze krijgen opvang en eten. Soms leven zij in dozen. Maar zo erg als het daar is, dat zullen wij nooit weten. Wij weten niet wat oorlog met mensen doet. Wij zijn namelijk de rijken. Geboren in het Westen, wat hebben we het goed. Op de tv zien we alleen maar lijken. Wij weten niet wat oorlog met mensen doet. Wij hebben het hier namelijk veel te goed. Dank u wel. Wieneke